Ik weet nog goed, mijn eerste werkdag, zei mijn baas, kom eruit. Nu luister. In remunnummer voor hem is de steekpen en geguf en de aannemer. En die leed steek fijn met rust, want anders is hij het Jos. Ben ik draag een onderzoek begonnen of politieke rubbes. Nou, dat valt best met, hoor. Die zitten alleen middelen anders in. Ben ik nou weer gegangen. Gewoon het stadhuis binnen. Alles picobello. Ik loop naar boven. Ik zeg tegen de wethouder, wie betaalt hier dit? Duidt hij de ramen op en zegt er, u zit achter dat viaduct. Ik zeg, ja, zegt er, dat is geld van de provincie. Waar eigenlijk een 4-baans viaduct hebben we voor 2 baans van gemaakt. En de rest hebben we in het stadhuis gestoken. Ik kom in Remun. Gewoon het stadhuis binnen, ik gewoon die marmertrap op. Doe de deur van de wethouder open, gouden klink. Ik zeg, hoe betaalt je dat van, hè? Duidt hij de ramen open, zet er zuster erachter dat viaduct. Ik zeg, welk viaduct? En dan kreeg ze ook te maken met ander begrippen, hè? Als mijn baas biedt weg naar Amsterdam, naar de meetjes is, weet je wat dan in zijn agenda staat? Verhoren. Het is niet goed gegaan, want ik heb over 9 maanden in zijn agenda gezien, vertrouwen. En iedere maandag hebben we voor werkoverleg, hè? Afgelopen maandag ook zit de burgemeester, hey, de Kuit, dat chic monument, dat hert, dat is weg. Ik zeg, ja burgemeester, zal het er ook nooit meer zien. Het is bronstijd. Kreeg ik nog te maken met een ramkraak bij de Action. Nou, daar is de vuurgevel helemaal droed geramd. De zaak leeg geroof. Ja, dan hebben ze er al gauw over een sjaai van zo'n €40.